Welkom bij het EVA Weekjournaal. Met vandaag. Sint Elisabeth Verpleeg- en Gasthuis opent zijn deuren voor Week van de Zorg. Grote opening Hudson's Bay. Het Vathorst College stemt. Repair Café Amersfoort Soesterkwartier. En Amersfoort kiest politici aan het woord. Sint Elisabeth Verpleeg- en Gasthuis opent zijn deuren voor het publiek. Ik ben Tini Jansen. Ik ben hier werkzaam als coördinator welzijn en vrijwilligers. U bent vandaag in het Sint Elisabeth Verpleeg- en Gasthuis te Amersfoort. Vandaag is hier de middag van zorg en welzijn. Het is een middag, het is eigenlijk een hele week. Wij hebben ervoor gekozen om een middag te doen, om mensen in de omgeving kennis te laten maken met het verpleeghuis. Het verpleeghuis is met name voor kwetsbare ouderen met de diagnose dementie. Het zijn mensen die hier wonen die allemaal vergeetachtig zijn. Vrijwilligers, belangrijk is als vrijwilligers hier binnenkomen, wat heeft een vrijwilliger te bieden? Daar gaan we van uit. Het is belangrijk dat een vrijwilliger zelf aangeeft van nou, ik ben heel goed in fietsen. Dan kijken wij van, we hebben bewoners die graag willen fietsen met de duofiets. En dan koppelen we de vrijwilligers aan de bewoners die willen fietsen. Dat is niet te zeggen van, alle bewoners, daar ga je gelijk mee om. Wat heel belangrijk is, wat ik zeker meegeef aan vrijwilligers en aan stagiaires, ga niet tegen bewoners in. Als een ouder iemand tegen u zegt van, nou, ik moet naar huis om voor mijn kinderen te zorgen, dan weten wij, iemand van 80, die kinderen zijn niet meer thuis. Alleen hun zitten in het verleden en voor hun is het echt dat ze moeten zorgen voor de kinderen. Ga je daar tegenin, maak je ze 9 van de 10 keer verdrietig of boos. Je kunt ook met ze meegaan door te vragen, goh, heeft u lieve kinderen? Dan ga je het gesprek aan en zij zijn binnen 5 minuten weer kwijt dat ze het over de kinderen hebben gehad. Maar je houdt een blije bewoner, een bewoner die aandacht krijgt, en het geeft jezelf ook een supergoed gevoel. Het warenhuis Hudson's Bay opende donderdag haar deuren. Ik ben Mark Hugotan, ik ben de storemanager van, van deze prachtige winkel. Vandaag hebben we de grand opening. We hebben verschrikkelijk veel mensen voor de deur gehad vanochtend. Ze zijn allemaal binnengekomen zoals u ziet. We hebben een hele mooie band voor de deur staan met blazers en toeters. Amersfoort is een fantastische stad, prachtig mooie historische kern. En we zijn heel erg blij dat we hier onze winkel mogen openen, Hudson's Bay mogen openen. Wat Hudson's Bay zo bijzonder maakt, we hebben een fantastische productmix. Je kunt hier een broodrooster kopen, maar ook een lipstick, mode, fashion, home artikelen. We willen onze gasten inspireren en verrassen met onze mooie collecties en mooie presentaties zoals je ziet. Nou, wij hadden hoge verwachtingen, maar wat we nu gezien hebben is helemaal fantastisch. De straat stond helemaal vol met mensen. We zijn helemaal overdonderd en heel erg blij met de opkomst. Nou, dit fantastische pand bestaat uit 4 etages. Het dateert uit 1934 en we hebben hele mooie art deco details zoals het mooie daklicht, mooie marmeren balustrade. Dus ja, kom zeker allemaal een keer kijken. Nou, wij hebben dit weekend hele leuke openingsacties. We hebben fantastische leuke activiteiten. Dus we nodigen iedereen uit om Hudson's Bay Amersfoort te bezoeken. Hartelijk welkom. Politici kwamen langs op het Vathorst College om te vertellen over de verkiezingen.
Mijn naam is Ben Krijger. Op het Vathuiscollege zit ik en ik zit nu in 4 HAVO. We hebben dit georganiseerd omdat het heel belangrijk is om kinderen een beetje ruimte te geven om te kijken hoe ze later moeten omgaan met politiek. Het is namelijk heel belangrijk dat kinderen een goede voorlichting krijgen, omdat hun eigenlijk de toekomst zijn. Dus op het moment dat hun een goede toelichting krijgen over wat ze volgend over een paar jaar moeten gaan doen, dan kunnen we ook kijken van hoe en wat zal de toekomst eruit kunnen zien. Toen we te horen kregen dat we iets moesten doen met een debat met een heel leerhuis, was ik heel enthousiast. Alleen aan de andere kant was ik ook een beetje van, we moeten het met een hele 4 HAVO doen en met heel de klas. En onze klas is niet heel gemotiveerd, iedereen. Dus we moesten wel echt een strakke aanpak hebben om dit voor elkaar te krijgen. We hebben 2 periodes. Een periode bestaat uit 7-8 weken. De eerste periode zijn we bezig geweest met het voorbereiden, posters, een debat opstellen en mensen bellen of ze kunnen komen. En de tweede periode hebben we alles voorbereid en hebben we alles klaargezet zoals je daar kunt zien. En hebben we het debat gedaan. Nou, ik moet eerlijk toegeven, het ging veel beter dan ik had verwacht. Ik had verwacht dat het heel erg groot zou worden en was af en toe ook wel groot is, dat ze een beetje door elkaar heen praten, maar ja, dat krijg je met puurs. Maar ja, op zich, het ging wel heel fijn. Ja, nou, we hadden zeg maar deze 4, we hadden 4 partijen geregeld. En uiteindelijk kwamen we erachter dat eentje helemaal niet goed geregeld was. En dat een andere ziek werd van de dag van tevoren. Dus toen dachten we dat we 2 hadden en toen moesten we allemaal dingen oplossen en zo. Moest ik allemaal nieuwe stellingen maken en toen kwamen ze toch. Maar ik denk dat zoiets ze wel beter laat over nadenken welke kant zij mee eens zijn, dus wat hun mening is. Gooi je oude spullen niet weg en repareer ze in het Repair Café in Amersfoort Soesterkwartier. Ik ben Henk Luijt-Eeselink en ik ben lid van het Repair Café. Mijn functie is, ja, wat doe ik? Ik ben een manager van alles. Ik probeer van alles te regelen samen met het team, wat als het een beetje mee zit op de achtergrond te zien is. We zijn vandaag bij de Emmauskerk en daar heeft bij Boshart een zaal georganiseerd en wij zitten bij Boshart vandaag. Het café is bijzonder omdat mensen hier kunnen komen om apparaten die kapot zijn, te kunnen repareren. Het leuke ervan is dat je, nou, ik heb vroeger MTS gedaan, ik heb later automatisering gedaan en ik vind gewoon techniek is gewoon een leuk gebeuren. Je haalt iets uit elkaar, je repareert het weer en hij doet het weer. Dat is toch het mooiste wat er is. De mensen komen langs met broodroosters, met die kleine pannetjes, verlichting, schakelaars die kapot zijn of vervangen moeten worden. Soms is alleen de lamp kapot en dan vervangen we de lamp. Op het idee gekomen voor dit café. Ik heb een advertentie gelezen in de krant dat mensen gezocht werden voor een repaircafé. In eerste instantie was het een kinderrepaircafé. Dat is alleen, dat werd zo slecht bezocht, daar hebben we dus een gewoon repaircafé van gemaakt en dat gaat een stuk beter. Als dat nu wat meer onder de aandacht komt, dan gaan we alsnog weer op een kinderrepaircafé beginnen. We zijn altijd blij met mensen die ons team komen bijstaan. Dus hoe meer mensen, hoe meer vreugd. Dus hierbij een oproep voor mensen die bij het repaircafé iets willen doen. Heel graag. Het is heel belangrijk voor Amersfoorters om te gaan stemmen, omdat hun stem echt verschil maakt. We beslissen over heel veel dingen die mensen direct aangaat. Het gaat over in welke buurt ze wonen, of ze in een veilige, leefbare buurt wonen. Het gaat erover wat voor zorg hun ouders krijgen, of welke zorg ze zelf krijgen. Het gaat erover of ze de woning kunnen vinden. Ja, dat moet wat ons betreft hele andere keuzes gemaakt worden dan de afgelopen tijd. Wij zullen altijd beloven dat wij aan de kant staan van mensen die het anders willen, die het beter, menselijker en socialer willen. En hun stem maakt daarbij het verschil. Waarom is het belangrijk voor de Amersfoorter om te gaan stemmen? Omdat je stem dan telt. Mensen die niet komen moeten vooral ook niet zeuren. En als je ziet dat bij de landelijke verkiezingen, bijvoorbeeld mijn partij, bijna 22% van de stemmen in Amersfoort haalt. Dat zou ongeveer goed zijn voor een zetel of 19 in de gemeenteraad. Als je dan ziet dat er tijdens de gemeenteraadsverkiezingen maar zo'n krappe 50% van de mensen komt. En mijn partij dan terugvalt naar een zetel of 4-5. Dan wil ik dus zeggen, mensen, kom stemmen. En vooral de blauwe stemmers, de VVD-stemmers, kom stemmen. Laat uw stem niet verloren gaan op 21 maart 2018. Wij leven in een democratie.
En dat betekent dat jij verantwoordelijk bent voor het bestuur in je stad en in het land. Dat is niet alleen een recht, een voorrecht, maar het is ook deels een plicht. Als je niet hebt gestemd, heb je eigenlijk ook geen reden tot klagen. Als je klaagt of als je weet dat er iets, of als je vindt dat er iets anders moet, dan moet je zeker je stem uitbrengen. Ja, sowieso, weet je, op gevaar af dat ik wat sentimenteel klink, maar mijn overopa had geen stemrecht. Want toen was het stemrecht nog voor rijke mensen en ik kom uit een heel arm milieu. Ik heb het wel, gelukkig, gewoon omdat ik 18 geworden ben. Het is voor mij ondenkbaar dat je daar geen gebruik van maakt. Want ik bedoel, waarom heb je dan een grote mond overal als je niet eens stemt? Niet dat stemmen, dat je daarmee alles hebt. Je moet ook zelf actief zijn als je voor je eigen belangen opkomen. Het begint met stemmen. Dat mag iedereen één keer in de 4 jaar. In Amerika staan ze uren in de rij om te mogen stemmen. En Amersfoorters ze zeuren er al over omdat ze een paar honderd meter verder moeten lopen naar het stembureau. Onzin. Je moet stemmen, anders heb je zeker niks in te brengen. Ja, het is belangrijk om te gaan stemmen, omdat ja, daar worden alle besluiten genomen die je stad, die je wijk, die je straat aangaan. Dus daarom is het zo belangrijk dat mensen inderdaad betrokken zijn. Maar ik wil ook dat de mensen dan goed kijken naar wat de partijen de afgelopen 4 jaar hebben gedaan. Er zijn partijen bij die hebben bijna niets gedaan, grote partijen. En daar schaam ik me eigenlijk wel een beetje voor. Er zijn ook partijen die hebben heel hard gewerkt. En ik hoop dat de mensen daar ook goed naar kijken voordat ze een stem uitbrengen. Nou, waarom het belangrijk is voor de Amersfoorter om te gaan stemmen. Ten eerste is het je democratisch recht. En ten tweede, met het uitbrengen van een stem. Sommige mensen denken van het is alleen mijn stem, maar het is maar één stem. En wat is één stem nou op 160.000 inwoners die Amersfoort telt? Maar elke stem is belangrijk. Als je uitgaat van elke stem, dat is ook voor ons belangrijk in de campagne. Dus je gaat niet mensen negeren of niet aanspreken omdat het maar één persoon is. Nee, je spreekt die persoon aan en die gaat het weer met 10 andere personen hebben. En zo wordt die bubbel steeds groter natuurlijk, die invloedssfeer. En zo moeten de mensen er ook in zitten. Van ik ga niet alleen mijn eigen stem gebruiken, maar ik ga ook mijn voorkeur, maakt niet uit wat je politieke voorkeur is, om die stem te leveren, maar ook in je omgeving uit te dragen wat je voorkeur is, wat je ideologie is. Maar nogmaals, met respect tegenover anderen. Nou, in deze stad telt iedereen mee. We zijn met z'n allen de democratie, maar dan moet je wel zorgen dat je gehoord wordt. Dus kom alsjeblieft stemmen op 21 maart. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.